Goedemiddag, ik ben Bart Giels van restaurant Signatuur in de Volkstraat in Antwerpen. Vandaag gaan wij onze eigen versie, onze signatuurversie van klassieke pom moscovite maken. We hebben daar een twist aan gegeven om ons duurzaam verhaal een beetje in de kijker te zetten. Dus we beginnen met een redelijk klassiek. Hebben we een geplette aardappel, natuurlijk een aardappel van goede kwaliteit gebruiken. Die hebben we opgewerkt met een beetje geconfijte shallotjes. Een beetje mosterd voor wat fraîcheur te geven. Die doen we onderaan in het bord. Dan hebben we onze mousse, onze espuma eigenlijk van aardappelen. Wij zijn speciaal aan, we hebben daar de gerookte steur in verwerkt. In ons verhaal qua duurzaamheid vinden we dat belangrijk om niet enkel de caviar te gebruiken, maar we vinden dat belangrijk dat we die steur ook gebruiken. Dus we hebben die gerookt en bij in de brandade verwerkt. Dus dat is de basis van het gerecht. Als volgende gaan we daar een klein beetje, hebben we een poeder gemaakt van kappertjes om nog een klein beetje extra die ziltigheid in de kijker te zetten. Dan hebben we heel fijne aardappelchipsjes, die daar een beetje extra bijt aan het gerecht gaan geven. Ook van dezelfde goede kwaliteit aardappelen. We hebben eidooiers gepekeld, die gaan we er bovenop raspen. Dat geeft ook nog een klein beetje extra ziltigheid en ook een heel diepe umami smaak. Een klein beetje gesnipperde bieslook, geeft ook wat frisheid aan het gerechtje. Afwerken met een beetje heel goede olijfolie. En dan komen we aan het belangrijkste deel, de caviar. In onze samenwerking met Royal Belgian Caviar hebben wij een eigen custom-made versie laten maken die dat beter aansluit bij ons verhaal. We hebben de antioxidant is daar uitgelaten en een klein beetje minder zout toegevoegd, zodat hem nog puurder en nog zuiverder smaakt. Voilà, dus onze eigen versie van de pom moscovite. Een beetje een hedendaagse opvatting, maar vooral het duurzame verhaal dat eruit komt. En natuurlijk het belangrijkste, de smaak. Heel lekker, alsjeblieft.